Beljaard neemt afscheid van Ideeën Baudet. De leider van de Nederlandse partij Forum voor Democratie, Thierry Baudet, zei vorige week dat wat hem betreft de Nederlandse gebieden in het Caribisch gebied weer helemaal in handen van Nederland zouden moeten komen. Hij suggereerde bijvoorbeeld dat zo'n 500.000 Nederlanders op Sint Maarten zouden kunnen gaan wonen, zodat men daar controle over de situatie kan uitoefenen. Ook zou Saba gebruikt kunnen worden als een plek om alle asielzoekers binnen het Koninkrijk tijdelijk onder te brengen. De Nederlandse minister van Economische Zaken, Dirk Beljaard, stelt dat het essentiële punt is dat de landen in het Caribisch gebied autonoom zijn in het bepalen van hun eigen beleid. Voor de plannen van Baudet is geen ruimte, zo zegt de minister. Ook is hij niet van plan om een werkgroep op te richten om ideeën te verkennen, zoals Baudet dat heeft voorgesteld. Ook de minister-president van Sint Maarten, Luc Merselina, liet eerder al weten de koloniale fantasieën van Thierry Baudet te veroordelen. En hij noemde ze diep beledigend en